Bob. Ik kom eraan, Bing. Coco! Hi, Bing. Hallo, Charlie. Hi, Bing. Hallo, Pando. Hallo, Pando. Hallo, Bing. Er heeft iemand haast. Miauw. Bing. Gaat het, Bing? Ja, hoor. Hij is oké. Boe. Om het hoekje, hier niet ver vandaan, wil Bing graag boe doen vandaag. Knor, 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 knor. Waar hoor jij, meneer Boe Koe? Flop, zijn Coco en Charlie nu al bijna hier? Ze kunnen er elk moment zijn. Ah, daar zijn ze. Flop, ik wil graag boe roepen tegen Coco. Ik verstop me. Dat is goed. Ik zal niet zeggen waar je zit. Klaar? Ja. Hi, Flop. Hallo, Coco. Hallo, Charlie. Charlie slaapt en je moet hem niet wakker maken. En, Flop, waarom verstopt Bing zich achter de bank? Bing, wat ben je aan het doen? Boe! Bing, ik wist dat je daar zat, want ik zag je oren uitsteken. Kom maar, Charlie. Ik ga nog een keer boe roepen. Oké, maar als je me echt wil laten schrikken, dan moet je me verrassen. Oké. Bing, ik kan je zien. Oh. Ik zie nog steeds je oren boven de bank uitsteken. Oren. Oren. Je kan me niet laten schrikken als ik weet waar je verstopt zit. Boe. Bing. Zou ik je leren hoe je een hele grote boe moet doen? Oh, ja, heel graag. Als je een hele grote boe wil doen, dan mag niemand je zien. Oké, ik ga me verstoppen. Bing, ik zie nog steeds je oren uitsteken. Oh. En ik kan zien waar je verstopt zit. Kom hier. Dat is beter. Wat ook belangrijk is als je een hele grote boel wilt doen, is heel erg stil zijn. Oh. Zoals dit. En dan, als je super stil bent, doe je... boe! Dus onthoud goed. Niet zichtbaar. Niet hoorbaar. En dan... boe! Niet zichtbaar. Niet zichtbaar. Niet hoorbaar. Niet... boe! Zie je? Zo doe je dus een grote boe. Kijk, Bing. De puzzel is klaar. Ik heb hem afgemaakt. Oh, ik ga een grote boe doen bij Flop. Oké. Shh. We gaan samen een grote boe doen bij Flop. Shh. Bing? Coco? Waar zijn jullie? Oh. Ah, waar zouden ze naartoe zijn? Waar zijn ze toch? Boe! Ik schrok, zeg. We lieten je schrikken met onze grote boe. Het was heel grappig toen jij zo deed. Oh! Dat was een supergoeie boe. Zelfs onze puzzel schrok. Dat was echt een goeie. Nog eens. Oh. Zeg, weet iemand waar meneer Boekoe heen sprong? Volgens mij wordt Charlie wakker. Ik ga Charlie laten schrikken. Niet zichtbaar, niet hoorbaar, niet waar. Bing, wacht. Oh, Charlie. Oh.
Het was niet de bedoeling dat hij ging huilen, Flop. Oh, kom op, Charlie. Niet huilen. Pink speelde gewoon. We speelden grote boe. Ja, dat is beter. Een baby boe. Sorry, Charlie. Geeft niks. Charlie huilt al niet meer. Kikaboe. Hoe gaat het met jou, Bing? Waarom vond Charlie mijn grote boe niet leuk, Flop? Ik denk dat hij een beetje te groot was voor Charlie. En hij sliep nog. Je bent nog maar een innie-minnie baby, toch, Charlie? Maar baby's houden toch van Boe? Ja, dat klopt. Maar baby's houden van babyboe. Oh, babyboe. Boe. Babyboe. Boe. Hij vindt het leuk. Ja, inderdaad. Charlie is dol op babyboe. Ja, toch, Charlie? Babyboeboe. Kiekeboe. Kiekeboe. Babyboe. Charlie. Boe. Kiekeboe. Ik ben blij voor je, Bing. Boe. Ik en Coco speelden boe. En Coco zei: als je een grote boe wilt doen, dan moet je je verstoppen. Sst. En dan boe! En we deden een grote boe bij Flop. En hij schrok. En de puzzel schrok ook. Maar ik deed een grote boe bij baby Charlie. En dat vond hij niet leuk. Baby's houden alleen van babyboe. Vooral als ze nog niet helemaal wakker zijn. Boe! Het is een Bing-ding. En een babyboe is een Charlie-ding. Boe! Het is oranje. Weet je al wat je gaat schilderen, Bing? Hij is mooi. Verkleden. Het is een Bing-ding. De superleeuwkoning Bing! Wat zit daarin? Mijn verkleedspullen. Ik ben dol op verkleden. Ik ook. Ik ben een prinses. Prinses Coco Fantasio. En jij bent koning Bing. Oké, mijn beurt. Harnas! Zo. Ik ben de koninklijke verkleder. Je mag wel vleugels hebben. Kan ik daarmee toveren? Nee, gekkie. Er zitten geen glitters op.
Met vleugels kun je vliegen. Ik wil de glittertoverstaf. Nee! Superleeuwenkoning Bing! Waar wachten jullie twee op? Oma zoekt nieuwe patiënten voor dokter Bing. En zuster Sula. Oh, wat was dat? Ik kan geen patiënten voor jullie vinden, maar... Oh, mogen we het zien, alsjeblieft? Oké. Okay. Oh, het is een taxi. Ja. Kijk, Sula. Oh, kijk. Mijn arm zit ook vol met toverglitters. En de mijne ook. Met al die toverglitters kun je zelf toveren, Bing. Aha! Mijn superheldenriem! Oh! Dat is beter. Ik ben prinses Coco van Tasio. Als je niet op de toeter drukt, kan kwebbeltaxi zijn wat je maar wil. Probeer maar. Ta-do-ta-do. Ik duw. Oké, okay, naar het ziekenhuis. Ik duw je naar het ziekenhuis. Welke kleur nu, Bing? Zou die zijn? Wat is deze struik giechelig? Dus jij was het, Bing. Ik liet je weer schrikken. Je bent een goede verstopper. Boe! Gevonden. Je liet me schrikken. Inderdaad. Boe! Is Bing klaar? Ja. Knip, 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 knip. Wat nu? En vergeet de lijm niet om alles vast te plakken. Nu
vouwen. Vouwen. Duwen. En nu openen. Oh, het is me gelukt. Misschien is hij gewoon nog niet af, Bing. Rustig aan. Met een beetje lijm plakt het ook. Zoeken, want hij was heel erg bang in zijn eentje in het donker. En de tuin zag er anders uit in het donker. Het is donker. Het ziet er anders uit. Inderdaad. Oh, wat is dat? Dat is gewoon de schuur. Kijk. Oh. Dus, ik nam mijn oranje zaklamp en ik zocht op alle plekken. Maar Hoppetie was nergens. Waar ben je, Hoppetie? Hij is helemaal alleen. Hij is daar niet. Waar is hij, Flop? Toen zei Flop, zoek gewoon verder. En toen vond ik Hoppetie. Hoppetie! Kikker heeft Hoppetie gevonden. Wat knap van Kikker. Hoppetie! Hoppetie was blij dat ik hem vond. Want hij vond het leuk om te kijken naar de prachtige maan. Maar hij wilde ook wel graag naar bedje toe. Het donker. Het is een bing-ding. Oh, ik hou van jou, Hoppetie. Ik ben dol op verkleden. Ik ook. Het is mijn lievelingstoverstaf en ik wil hem. Ik ben de koningin. En jij bent de feeënkoning, Bing. Ah, als ik de feeënkoning ben, dan heb ik een glittertoverstaf nodig. Alsjeblieft. Wil je daar wat lijm doen, koning Bing? 3.
kan niet toveren. Waarom niet? Omdat jouw arm geen toverkracht heeft. Zoals mijn toverstaf, zie je? Nee. Er moeten glitters op zitten, anders werkt hij niet. Straks kan ik ook echt toveren. Oh. Twee. Je moet iets zoeken wat je heel erg mooi vindt. En daar doe je dan heel veel toverglitters op. Er moeten glitters op zitten, anders werkt hij niet. Vijf. Mooie toverstaf, feeënkoningin. Hallo. Dit is mijn glittertoverstaf. De koninklijke verkleder roept naar voren de prinses. U mag hier knielen. Bij deze verklaar ik u tot prinses Coco Fantasio. Bedankt, koninklijke verkleder. Oké. Knielt u maar. Bij deze verklaar ik u tot de toverende superleeuwenkoning Bing. Bedankt, koninklijke verkleder Flop. Woe! Ik ben de toverende superleeuwenkoning Bing voor altijd! Hoe kun je een koning zijn als je geen kroon hebt? 1. Knip, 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 oh. Knip, knip, knip. Oh. Twee. Oh, prinses Coco Fantasio's ketting. Oh. Wil jij die vastmaken, Flop? Een staart? Dat is helemaal niet koningachtig. Super leeuwenkoning Bing! Koning van alle dieren! Twee.
3. Zes. Ah, wil jij die vastmaken, Flop? Hoi, Flop en ik speelden schaduwtikkertje. En dat was leuk. Maar toen het mijn beurt was, kwam er een grote wolk en ging het regenen. Ga weg daar, wolk, anders blaas ik je weg. Ik denk dat het gaat regenen, Bing. Dus moest ik mijn schaduw achterlaten in de regen. En dat vond ik niet leuk. Maar Flop had de zaklamp. Ah, mijn zaklamp! Ja, die geeft echt heel veel licht. Kijk, Flop, jouw schaduw. Achter je. Oh, hallo, schaduw. Oh, mijn schaduw is hier! En toen het licht mij kon zien, vond ik mijn schaduw weer terug. Je schaduw blijft bij je, waar je ook bent. Maar als het licht jou niet kan zien, dan komt je schaduw niet tevoorschijn om te spelen. Schaduw, het is een Bing-ding. En nu ben ik het monster! Als je super stil bent, doe je boe! Dus onthoud goed, niet zichtbaar, niet hoorbaar en dan boe!